Na een mishandeling in een horecazaak in Balzert wordt een 22-jarige bewoner van de stad oppakt. Tientallen omstanders bemoeien haar ermee en dan ontstaat een massale vechtpartij. De politie kwam een beetje in onderdrukking om het samen te zeggen. Ja, dat schrikt natuurlijk al en iedereen bemoeit zich ermee. En je hebt al 200-300 mensen op straat. Er is wel eens vaker wat aan de hand, maar dit is wel een beetje te. In Kolm rint het ek voor slijn uit de hand. De politie krijgt er naar eigen zeggen een grote groep reddraaiers met de beulen vol drankje in haar. In beide gevallen werken de beide mensen, de beide verdachten, werken keurig netjes mee. In Kolm was het iemand die aan het wildplassen was en die dan een bekeuring krijgt voor het drinken van alcohol en een waarschuwing voor het wildplassen. Die wordt keurig netjes afgehandeld en op het moment dat ze met hem bezig zijn, worden ze aangevallen door een groep mensen die dat van veraf zien en denken van nou, dat is de politie. Laten we onze agressie tegen de politie keren. En vervolgens onze collega's heel gewelddadig benaderen, waarbij een collega bewusteloos is geslagen en op andere collega's is ingeslagen en ingetrapt. Twee inwoners van Santjen en 41 hier van Gerkes-Kleester zitten vast voor het incident in Kolm. De agent kon na controle het ziekenhuis verlaten met een hassenschudding. Het tal geweldsincidenten tegen politiemensen in Friesland is de laatste jaren haast verdubbelen. Dit weekend weer er nog een derde incident. In Dokkum werd zijn politie vreet de haan bij een aanhouding van een 42-jarige inwoner van de stad. Politiek en politievakbonden roepen om nog zwaardere straffen en hegere boetes voor geweld en helpverleners. Nou al is de strafmaat oorlog keer zo heeg als gewoon wij en binnen de campagnes om het maatschappelijk probleem aan te pakken. Tegelijk binnen er op internet ook oren opvallende reacties te lezen, zoals iedereen haat de politie en daar maken ze het zelf naar. Wij vinden dit onacceptabel. In de eerste instantie in onze eigen mensen toe. Het kan niet zo zijn dat je als politie niet op een fatsoenlijke manier je werk kunt doen. En als mensen roepen, dit is het onderdeel van het vak. Dit is echt niet het onderdeel van het vak. Wij lopen niet op straat rond om klappen te krijgen, om uitgescholden te worden, om getrapt te worden. Nee, wij zorgen dat de orde gehandhaafd wordt. Daartoe moeten we in de gelegenheid gesteld worden. En als dat ter discussie staat, als dat op de een of andere manier niet op een fatsoenlijke manier kan gebeuren, dan moeten we ons echt zorgen maken.